Partners van dit programma zijn Centerparks en gemeente Roerdalen. Ja, ik kijk nog altijd naar thuis in Limburg vanaf Centerparks Erperheide in Peer, waar zometeen Thomas Bergen aanschuift. De fans zitten er helemaal klaar voor. Je moet nog even geduld hebben, want eerst keren we nog een keer terug naar de gemeente Roerdalen. Je kunt daar namelijk slapen op de camping, in een huisje, maar ook in een kasteel. Het is namelijk een gemeente waar 3 kastelen staan, alhoewel er van eentje alleen nog maar een ruïne over is. Dit is natuurlijk het beste onderdeel van de dag. Heerlijk picknicken, fijne streekproducten. Lekker! Nou Rita, we hebben hier nu even door deze ruïne gelopen en dit is eigenlijk de hoogste toren. Hè? Zit hier nog een speciaal verhaal aan vast? Ja, dit is de hoogste toren, dit is de Grauwert. Het wordt de Grauwert genoemd omdat het een grauwe toren is in vergelijking met de toren wat hiernaast staat. Dat is de witte toren, want daar is een band witte stenen ingemetseld. En wat wil dat zeggen? Witte stenen, dat werd vroeger gedaan als teken van rijkdom. Dus het geslacht van Gelre was een rijk geslacht. Maar horen die 2 torens dan niet bij elkaar? Is dit niet één ding? Het is één geheel, maar je moet toch ergens een uitstraling hebben. Hè? Ja. Deze toren was een verdedigingstoren. Oké. Deze toren is heel speciaal, omdat hij een tour à bec heeft, een snavelbektoren. En wat? Een tour à bec. Oh, en waar is dat goed voor? Dat is het speciaal voor de verdediging. Aan de achterkant, waar we zojuist zijn binnengekomen, heeft hij een spitse punt. En aan de voorkant is het rond als een scheepsboeg. Ja. En die spitse punt, die is 6 meter dik, dat is dus een heel sterk verdedigingswapen. Juist. Want als de vijand kwam, kwam hij van die kant en dan moest de poort beschermd worden. En dat was dus... En dan was die punt heel handig die natuurlijk. was daar natuurlijk hartstikke doeltreffend voor. Ja. En is dit de enige ruïne die de streek heeft? Dit is niet de enige ruïne, waarschijnlijk wel. Maar er zijn wel nog andere kastelen hier in de buurt die wel nog rechtop staan. Die wat wel nog rechtop staan, die wat ook bezichtigd kunnen worden. En dan zou ik denken aan kasteel Aarwinkel in Posterholt. En dan heb je nog kasteel Dalenbroek in Herkenbos. Die wat zeker ook de moeite waard zijn voor ons te bekijken. Ja? Wanneer gaan we toch naar de Bessencamping? De Blauwe Bessencamping? Ja. Oké, ja, kom maar, ik ga wel mee. Ja, dames en heren, het grote moment is aangebroken. Hij is hier aangeschoven, Thomas Bergen, hartelijk Dankjewel. welkom. Ja, je ziet het, je maakt het hele park hier gek, hè? Ja, de mensen die daar net zaten, die zijn allemaal daar daar naartoe gestaan. verhuisd. Dus, Ja. maar dat is leuk. Ze Ja. staan er allemaal, dat is goed. Zij kennen al je nummers, dus ze doen dadelijk volle borst mee. Gelukkig. Dus, Ja, het is voor mij natuurlijk wel... Kijk, ik ben in België nu. Ja. En ik heb nog nooit echt officieel een single of een album gereleased in België. Meen je dat nou? Nog nooit. Maar er zijn wel plannen om dat dit jaar nog te doen. Waarom heb je nooit gedaan dan? Want... Nee, maar het is... Kijk, weet je wat het is? Ik woon in Nederland en het is daar erg druk. Dus om dan even ook nog naar België te gaan, dat is natuurlijk wel een afstand voor mij. Maar ik denk dat het volgend jaar wel zou kunnen. Je moet gewoon in Limburg gaan wonen, joh. Dan dat heb je net ook al tegen mij gezegd. Ja, dan ben je dicht bij België, dicht bij Maar wat is Duitsland. nou zo leuk aan Limburg? Moet ik je dat nou gaan vertellen? Ja, tuurlijk. Nou, je hebt vaak genoeg opgetreden in Limburg, toch? Ja, best vaak. Hoe zijn de mensen daar? Ja, leuk. Ik krijg altijd fly. Ja, dus gezelligheid. Ze waarderen goede muziek. Ja. Dus dat moet voor jou een compliment oké, dat zijn. klopt. Maar het is eigenlijk, weet je, overal waar ik kom is het altijd wel gezellig en een feest. Maar is het veel anders? Je komt een beetje uit de Achterhoek, zeg maar. Is het veel anders daar dan in Limburg bijvoorbeeld? Valt er van mee? Nou, het verschilt wel. Het verschilt wel. Ik bedoel, Groningen is dan wel heel anders dan weer dan Limburg. Allebei positief. Maar toch, de mensen zijn wel lekker los. Ja, doen goed mee. En doen heel goed mee. En ik doe ook altijd een kwestie van geduld. Voordat iedereen Hollands lult. Dat liedje doe ik altijd. Gewoon voor de grap. En de hele tent staat op de kop. Okay. Dus ik vind het wel fijn om in Limburg te zijn. Gelukkig. Goeie vraag. Hoe is het met je? Goed. Ja? Ja. Ja, we lezen een nieuwe single.
Die hebben we net al gehoord. Ja. Hoe gaat die? Ja, dat is super. Het is te gek. Het is natuurlijk een zomers liedje. Hij wordt overal gedraaid en dat is fantastisch. Dat is heel goed. Wat doe jij verder deze zomer? Want het is natuurlijk de zomer van de festivals, de feesten en de partijen. Veel optreden. Ik moet, hierna moet ik weer naar Brabant toe. En voor de rest gewoon mijn normale routine, weet je wel. Ik ben nu druk aan het klussen thuis bij mij. Ja, ik zag het op je website staan. Dus, vertel, wat is aan de hand? Ja, ik heb nu een huis gekocht. En daar zijn we dus flink aan het verbouwen en aan het schilderen. En mijn ouders die helpen mee. Dus het is leuk. Ja, je hebt sinds kort een Hollywood-vrouw, mogen we dan zo zeggen. Tenminste, dat staat dan in de bladen. Ja. Dus je zijn nu met z'n tweeën echt aan het bouwen aan je eigen huisje. Hollywood-vrouw, nou, het is gewoon mijn meisje. Weet je, en, je staat er heel lief te lachen. Ja. Het ziet er goed uit al vandaag. Heel goed, ja, heel goed. Maar nee, dat gaat allemaal heel goed. Ik ben heel blij. Ik ben echt gelukkig op het moment. Ja, ik zei het al, het staat natuurlijk allemaal in de roddelbladen. Het lijkt me dat je daar toch redelijk moe van wordt, toch? Nou, valt eigenlijk wel mee hoor. Ja? Ik bedoel, elke week komt hij uit en dan kijken we en er staat verhaal in. En sommige mensen die schrijven echt leuke dingen en sommige mensen die willen dan gelijk iets verzieken, maar het gaat ze toch niet lukken. Wij zijn het team. Er komt niemand tussen, joh. Netjes. En bij het klussen, ben jij dan degene die het zware werk doet? Nee. Ik ben eigenlijk denk ik geboren met 2 linkerhanden. En rechts is dus mijn schrijfhand, dus het klinkt dan niet echt goed natuurlijk, maar ik ben geen klusser, nee. Mijn vader die helpt en die kan het heel erg goed. Dus dat is leuk. Gewoon een familie in het huis, allemaal perfect. Maar is dat te combineren met het laten s'avonds zeg maar actief zijn? Ja, tuurlijk, geen probleem. We komen gewoon lekker thuis. En er wordt lekkers opengetrokken en de televisie gekeken. Maar meestal lig ik rond 1 uur of 1, half 2 er wel in. Ja, want je bent toch wel moe. Dat kan ik me voorstellen. Hey, maar de zomer is dus niet voor jou zomervakantie. Het is niet zo dat jij nu de tijd hebt om eens lekker 2 weken ergens heen te gaan. Volgende week ga ik misschien even een paar dagen naar Frankrijk. En daarna ga ik ook ergens naartoe. En dat ga ik nog niet zeggen, want het zou een soort van staat iedereen dadelijk daar op de stoep? Dus daar misschien iedereen op de stoep. Dus, maar ik heb wel een soort van vakantie ingepland. En wat voor type vakantieman ben jij dan? Ben je iemand die in een camping gaat zitten normaal gesproken? Of? Nee. Ik heb vroeger met mijn ouders altijd gekampeerd. Het was heel leuk. Dan gingen we naar Italië en Frankrijk en dan met de tent. En vaak aan een meer. Dus dan kom ik met mijn broertje lekker zwemmen. En tegenwoordig is het meer lekker een hotelletje pakken en de anonimiteit ergens? Waar je Curaçao heb ik geprobeerd om daar een vakantie te vieren, maar dat is toch niet echt gelukt. Nee. Er zijn heel erg veel Nederlanders. Niet dat ik dat erg vind natuurlijk, want ik ga gewoon op de foto. En iedereen krijgt daar ook de kans voor. Want om iemand te zeggen van ja, je mag niet op de foto, dat doe ik nooit. Maar als ik echt anoniem op vakantie wil gaan, dan moet ik denk ik op een onbewoond eiland in Thailand zitten. Ja, en dat is ook gelukt trouwens. Ergens in de binnenlanden waar je echt niemand tegenkomt. Ja. Ik zei het al, je nieuwe single is dus uit. Wat betekent dat voor nieuw materiaal verder? Komt er nog een cd aan? Ik ben nu bezig met een nieuw album. En ik ga met hele grote namen uit Nederland schrijven. Vertel. Dat is echt heel leuk. Nou, ik heb contact gehad met Han Koreneef. Dat is de tekstschrijver Marco Borsato. Margarita en alle bekende hits heeft geschreven. Dus daar ga ik mee aan tafel zitten. En voor de rest met mijn vaste team van Studio One gaan we weer beginnen. En er zijn nu al een paar liedjes waar ik echt verliefd op ben. Die draai ik ook vaak in de auto. Wat ik in ieder geval wel weet is dat er binnen nu en 4 maanden een nieuwe single aankomt. En er staat een nieuwe single gepland in november, december volgend jaar, of dit jaar nog, sorry. Ja. En dat is een ballad. Dat is echt te gek. Nou, dan moet je dan maar een keer terugkomen in onze gewone studio. Ja. Want dan zitten we helaas niet meer hier. Het is hier trouwens echt heel mooi. Ja, je mag als je wil eigenlijk even gaan zwemmen als je zin hebt. Maar hier klimmen geen apen en zo. Nee, tenminste, we hebben ze nog niet gezien vandaag. Nee. Zullen we maar ook gaan zingen dan? Ja, zullen we doen? Mag je die microfoon hier achterlaten, krijg jij een hele mooie. En dan ga ik je zo meteen een keer netjes aankondigen. Want eerst, dames en heren, geven we nog een mooie prijs weg. U moet namelijk heel even naar onze website gaan, www.tvl.nl. Klik dan op het programma TVL Lifestyle. En daar staat een button waarmee u €199 aan stylingadvies kan winnen. Dan komt er iemand van de Meulboulevard een hele bij u langs. En die gaat het hele huis bij u eens even bekijken. En geeft dan adviezen hoe je dat anders zou kunnen doen. Kan ik ook meedoen? Thomas mag ook meedoen. Moet je wel helemaal naar Heerlen een keer terug. Dus dat is ook 3 uur van waar jij vandaan komt. Hoef je wel niet te klussen zelf, dat scheelt. Dus dat kunt u winnen. Ga naar www.tvl.nl, TVL Lifestyle en klik op de mooie button. Dan hebben we nu genoeg gepraat en dan wordt eindelijk tijd voor mooie muziek. Dames en heren, mag ik een groot applaus voor Thomas Bergen. Dankjewel. Je nieuwe leven wacht op jou. Verwacht je komst en bevrijdt je meteen. Maakt je los van ons twee. Kan dit echt het einde zijn? Vraag niet waarom ik de pijn nog ontken. Aan het weglopen ben.
Voor een beetje extra tijd doe ik alles, ben bereid. Wat ons nog rest zijn seconden. De momenten zijn geteld. Kom, geef me nu je hand voordat je gaat. Als ik je zou vragen me nooit meer te verlaten, zou je als je terugkomt nog achter ons staan. Ondanks dat je gaan moet op zoek naar nieuwe wegen, geef ik je mijn zegen en mijn woord voordat je gaat. Ooit zal er een tijd zijn die alleen van ons is, en geef ik je mijn woord voordat je gaat. Ik hoop dat jij de rust nu vindt, waar je ook bent, voor mij is er maar één. Laat je nooit meer alleen. Een laatste blik, een laatste woord. Ik kan er niet omheen, kan nu niet blijven staan. Ik moet jou laten gaan. Dit moment, die korte tijd, is voor ons wat overblijft. Een leven langer dan uren. Het lot heeft dit voor ons bepaald. Kom, geef me nu je hand voordat je gaat. Als ik je zou vragen nooit meer te verlaten, zou je als je terugkomt nog achter ons staan. Ondanks dat je gaan moet op zoek naar nieuwe wegen, geef ik je mijn zegen en mijn woord voordat je gaat. Ooit zal er een tijd zijn die alleen van ons is, en geef ik je mijn woord voordat je gaat. Geef je mijn woord voordat je gaat. Geef jou mijn woord voordat je En als ik je zou vragen me nooit meer te verlaten, zou je als je terugkomt nog achter ons staan. Ondanks dat je gaan moet op zoek naar nieuwe wegen, geef ik je mijn zegen en mijn woord voordat je gaat. Ooit zal er een tijd zijn die alleen van ons is, en geef ik je mijn woord voordat je gaat. Ja, Thomas Bergen, fantastische kerel, fantastische artiest. We zijn bijna aan het einde gekomen van deze uitzending, maar eerst keren we voor de laatste keer nog terug naar de gemeente Roerdalen. Daar hebben ze namelijk als slogan het kleine geluk. En dat betekent dat je op diverse plekken daar in die gemeente kunt genieten van mooie Bourgondische dingen. Zoals onder andere het plukken van blauwe bessen. Kijk, hier is de blauwe bessencamping. Oh, Kijk, hier staat het. en wat En we gaan het bessen plukken. kunnen we hier bessen plukken? Uh-huh. Nou, laat maar zien dan. Kom maar. Nou, kijken of we een heerlijke pot jam hiervan kunnen maken. Ja, dat moet niet zo moeilijk zijn. Nou, dat moet ik altijd aan mijn vader vragen, die dat nog van zijn moeder weet. Want dat ging op een hele speciale manier. Is dat zo? Ja, daar had je een speciaal apparaat voor wat je op het fornuis zette met verschillende lagen.
En dan kookte dat in en dan kwam er uit een kraantje sap. Ja, ik ben van de tijd dat alles in een potje komt. Nee, hè? Dus dan is dat. ik, Maar u bent ook op het land opgegroeid, zeg maar. Helaas niet echt. Oh. Nee. Maar het is bij ons thuis altijd wel een hobby geweest om jam te maken. En met name van bessen. Ja. Dus dit is helemaal in uw straatje. Dit vind ik, en het is niks lekkerder, hè? Bessensap. En bovendien is het ontzettend goed voor je keel. Als je keelpijn hebt, moet je echt bessensap van blauwe bessen. Ja, is heel goed. Oh, dat wist ik niet. Ja. En het is natuurlijk hartstikke leuk, hè? Ja, dat ook nog eens. Want er gaat toch een beetje een kalmerende werking vanuit. Maar het is misschien ook niet toevallig dat want het is het thema van het gemeente eigenlijk ook. Hè? Ja. Het kleine geluk. Ja. Toch? Ja, ik bedoel, Dat zit hem in dit soort dingen. ga bessen plukken en ga eens de tijd nemen en de rust nemen om daarvan te genieten. En dan ga je daar een potje jam van koken. Ja, daar kun je toch heel gelukkig van worden. Ja, maar is dat iets waar jullie als gemeente dan ook op inzetten, zeg maar? Van dit soort dingen? We hebben geen grote attracties. We hebben geen attractiepark in onze gemeente. Dat willen we ook niet. Want onze gemeente is eigenlijk aan zich al zo aantrekkelijk genoeg. We hebben heel veel groen, heel veel mooie dingen. We willen geen grootschalige toeristische attracties in onze gemeente. Ja. Je kunt gaan wandelen, op een bankje zitten en dan ga je naar die roer kijken en dan zie je hoeveel mooie vogels en beesten daar rondlopen. Je kunt naar de Mijnweg gaan, 's ochtends heel vroeg kijken of je wilde zwijnen ziet. Ja. Er komt niemand, doodstil. En je kunt gewoon hier gaan genieten op deze hele kleinschalige camping. En je kunt bessen plukken en je kunt gewoon rust krijgen. Rust zoals we zo heel vaak niet meer hebben tegenwoordig. Nee, dat klopt, want het is natuurlijk wel ook zo. Want dat heb ik nu ondertussen wel gezien. Er is toch heel veel natuur wat hier ook belangrijk is in de gemeente. We hebben een nationaal park. Ja, precies. En daar moet je niet al te veel bombardie in hebben, want dan kun je niet meer genieten van wat er allemaal in zit. Natuurlijk. Nou, je kunt hier dus ook bij Dalenbroek en bij de Molen en bij allerlei restaurantjes kun je streekproducten eten. Dus je kunt hier ook heerlijke wilde zwijnenproducten eten. Ham bijvoorbeeld, die kun je als voorgerecht krijgen. Dus we gebruiken ook in onze gemeente heel bewust streekproducten in allerlei gerechten. En die kun je dus eten in onze restaurants. Maar dat hele idee van het kleine geluk, dat wordt ook wel door de hele gemeente gedragen, geloof ik, hè? Nou, we hebben ondernemers. Die hebben allerlei vormen van overnachtingen kunnen ze onze gasten aanbieden. We hebben dus campingplaatsen, zoals hier op een kleinschalige boerderijcamping. Maar je kunt ook bij ons in een kasteel overnachten, een hele luxe kamer. Maar van kleinschalige camping tot luxe kasteel. Alle ondernemers zullen hun best doen om hun gasten dat idee van geluk, klein geluk, rust, ruimte, kom eens even lekker bij in onze gemeente. Dat idee zullen ze overbrengen op hun gasten. Daar staat iedereen achter. En ja, ik ben ervan overtuigd dat als je hier op die manier een paar dagen doorbrengt, ja, dat je opeens weer realiseert dat het heerlijk is om weer te leven zonder attracties, telefoons, faxen, zoals vroeger. En bessen te plukken en te fietsen en te zitten op een bankje. Nou, ik ga mijn telefoon nu weggooien. Ja, zou ik maar zeker doen. En dan maken we daar jam van. Dag meneer. Hallo. U heeft je dessert bij elkaar geraapt. Ja, dat doe ik iedere dag. U eet alleen maar bessen nu? Alleen maar bessen. Serieus? Nee. Ja. Blijft het lekker? Dat blijft lekker. Hey, en gezond. Ja, dat is waar. Bent u nou zelf ook in een omgeving als dit opgegroeid met veel natuur? Ja. Mijn pa was boswachter. Ik zelf heb in de boomkwekerij gezeten, hovenier. Ze zeggen hier in Roerdalen van we gaan voor de kleine geluksmomenten. Hè, zo fijn, lekker in de zon, wat bessen voor jezelf halen. Snapt u dat wel, wat ze daarmee bedoelen? Dit is het geluk. Dit is super. Daar kunt u echt intens van genieten. Ja, ik kende het wel, maar wij komen tijd tekort. Ik zit wel een tijdje met pensioen al. Ik word 75 nu. Oh. Maar we hebben geen tijd gehad om eerder hier naartoe te gaan. Ik kende het bedrijf wel. En ik zei, nou gaan we erin. En dit is het gewoon. Het is een super camping.
Dus volgend jaar bent u weer hier. Volgend jaar kom ik. U bent volslagen gelukkig. Ja, klopt, helemaal. Dit is helemaal super. Nou, lekker kopje thee. Ja, heerlijk hè? Een lekker beschuitje. Dat hebben we wel verdiend, hè, na al die beste arbeid. Nou, zo'n beschuitje met zelfgemaakte jam, ja, dat is toch, daar word ik altijd gelukkig van. Maar we hebben hier vlakbij ook een hartstikke mooie molen met een terras erbij en een museumpje. Ik zou daar ook eens even gaan kijken als ik jou was. Terrasjes word ik ook gelukkig van. Nou, dan moet je even naar die molen gaan. De Heulenberg heet het. Dan maak ik deze even snel soldaat en dan gaan Prima. we nog even verder. Is wel een gezellig uitzicht. Dit zo, is hè? een heerlijk uitzicht. Ja. Dit is een van de mooiste uitzichten van de gemeente Roerdalen. Ja, dat geloof ik. Nou, u is molenaar. Molenaar in opleiding. Molenaar in opleiding, sorry. Ja, want u Ja. vertelde net al, dat heeft nogal wat voeten in de aarde. Als mensen dit nou zelf willen zien en ook hoe zo'n molen werkt, kunnen ze dan elke dag gewoon langskomen? Of hoe Nee, zit dat? de molen is elke zondagmiddag in het seizoen open. Dus van april tot oktober. En dan is hij zondagsmiddags van 1:30 tot 5:30 is hij geopend. En dan kun je gewoon komen kijken. Dan kan je komen kijken, dat is gratis. Ja, ik vind het echt een prachtig ding. Ja. Maar ik moet wel zeggen, het terras ziet er ook aanlokkelijk uit. Dus Ja hoor. ik laat hier. Ik ga lekker zitten. We zitten hier nog intens te genieten nou op het terras. We hebben een mooi einde van deze fijne dag hier in Roerdalen. Dus met dit geluksmomentje neem ik afscheid. Dames, zeggen jullie even tot ziens tegen de mensen thuis. Zeg maar dag. Dag. Ja, Pet geniet van het ijsje en wij gaan hier ook afsluiten. We gaan ook genieten van het mooie weer. Morgen dansen we weer een nieuwe aflevering van Thuis in Limburg. Dan ook met bijzondere gasten. In die uitzending zit namelijk Arnold van der Leijden. Natuurlijk de oud-Olympisch bokskampioen. Haalde brons toen tot 3 maal toe zelfs op te spelen. We hebben ook een artiest, dat is Henny Thijssen. En daarnaast komt de burgemeester van de gemeente IJsden Margraten, Dieudonné Akkermans, ook nog langs. Dat allemaal morgen vanaf 8 uur. Kijken dus naar TV Limburg. Graag tot dan. Partners van dit programma zijn Centerparks en gemeente Roerdalen.